allereerst proficiat alvast. Stel ik eens even voor. Mijn naam is Paul Schoppe. Ik ben geboren op 2 februari 62 in Kerkroo. Ik woon nu al 26 jaar hier op de Boekel, dus ik voel me eigenlijk wel echt in de Boekelse jong. Oké, en wat is dadelijk eigenlijk die spreuk? Mijn spreuk dadelijk is niet als koelkupje geboren, toch in een kwekkerd geworden. Heel simpel, ik ben niet van dit dorp, dus geen koelkuppen, maar uiteindelijk toch in een kwekkerd geworden. Oké, en wanneer was eigenlijk gevraagd om prins te worden? Ik ben in oktober gevraagd om prins te worden. De dag dat mijn zoon propedeus heeft gekregen, dus dat vond ik wel heel erg zoen en dat zal ik nooit vergeten. En toen kwam Marcel en dan kwam ik vragen voor prins te worden. Het eerste wat ik tegen hem zei, doe best gek. Dat is het eerste wat ik tegen hem zei, doe best helemaal gek. En ja, nou, erover nadenken en dat duurde niet en zo heel erg lang, kwam ik toch al vrij snel tot de conclusie van nou, volgens mij moeten we dit gewoon gaan doen en vergronden voor. Oké, dan wens ik je alvast een hele schone vastloft en dan zien we u dadelijk weer bij de uitroeping. Dat gaat goed komen, jong. Dankjewel. Dankjewel. Zo is het goed, jongens. Geweldig. Gefeliciteerd. Ik wil een stiekem kijken. We hadden toch maar één prins zelf. Volgens mij heeft ze alles bezien. Als prins van Zwamen kan ze dat niet maken. Wat hebben we hier voor? Ik kijk nog een keer opnieuw. Ja, het zit wel hier. Dan wil ik eerst voorstellen aan ons eigen gouden meisjes in een nucleair aangevuld met Veronique. Mooi. Zo zit ik wel. Zit hij op het ziekenhuis die gaat met John aan? Ja. Wat kan ik je vertellen over zijn liefde? Verdomme hetzelfde als alle jaren. Ik kan ook zeggen dat de mens niet die op de boeken is geworden. En die gaat, we zijn echt herinnerd. Dat is wel over de schoen. Ja. En is geen echte boekelse. Dat is er wel van geboren. En als je hem niet kent, heb je nog nooit naar de optocht gekeken hier. Of een keer de prinsdansen aangeschaut. Ja, dat is niet gezien. Roken, dat was ooit zijn grootste hobby. Maar dat duidt wel even meer. En vanaf de 10 en zo'n hele berg te hoog om tegenop te fietsen. In 2008 was er de 100.000ste bezoeker van de stationsstatie. Dus we hebben echt wel wat van Sloven vieren. En ik zeg voor aan de nieuwe prins van de Kwekkerte. Hier is terug. Prins! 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 Op contrast qua lengte, qua breedte, qua leeftijd, qua uitstraling, qua kennis van zaken. Alle twee echte carnavalsvierders. Dus in de tweede nationaal is net iets anders, maar ook een super fijne mens. Even zoals je het allemaal kent, Ben. Die Ben had ik eigenlijk niet verstonden. En ik moet de beurtschenk opzetten, want ik ben nu de rechter te winnen. Toch, net beginnen langs het rechter worden, dus het gaat goed. Ik moet even in de stuk doen. Dat is goed.
het gezegd hebben. Nou, wie gezegd, ik ben trots op, blij dat ik voor deze kwekertepool, in deze kwekertepool mag staan. En ook niet over de spreuk, het wordt tegen de spreuk wat op heel veel mensen in deze pool van toepassing is. En de spreuk is er nog, weet dat schoolkapje geboren, toch in de kweker geboren. Goed doen! Even tegen en de zakelijk vissen nog zenuwen, heb ik nooit gekend. Bij deze dus ook toe wat zenuwen zijn. Ja. Van de Prinsrooien. En zoals je natuurlijk al verwacht had, hele zone van vanavond te mogen vieren. Ik vraag dan ook het deze verlies voor een nieuwe Prins Polonaise voor onze Prins Paul I.